De slechterik is waarom ik drop geen bom, maar kom met drones. Mijn stijl had geen height, is ouder dan de Rolling Stones. Wat gewoon is rappen maar een fase, even nu te razen. Dat het een levenswijze is van mij, dat snappen ze net niet dwazen. Mijn woordenschat is groter dan die van al mijn opponenten. In het om te winnen, mij zo in een holle prenten. Vooral de keuze omdat ik alleenig ben. En ik vind dan een elektrische gitaar wat te dun klinken. Want een akoestische gitaar kan ze maar een hip-hop beat min of meer vervangen. Vervangen, ja, dat is wat grut saai, maar doe kerst min of meer een drum en een gitaar en een beetje een beatachtig iets op het ding, maar zoals dit. Hier stek een drum in dan, hè? Ja, precies. Ja. En als dan begint te rappen over een bep, zoals dit dan wist wel. En de mensen willen de tekst toch vaak jaren. Toch get ze meestal helemaal net in zo'n beat. Vaak zitten ze, zet die beat eens wat zachter. She show me that. She show me that. She show me that. Oh, hoe leuk wat Friese rappen is, ik maak geen grappen. En Savisa de Oosterbuurt men onbekwaam ze te snappen en te behappen. Je bent er dan bij net aan je staat. Wat get er boppen Grunningen de Waddeneiland inderdaad. Ik ben steeds aan het opnemen, steeds aan het schreeuwen. Ja, ik blijf altijd bezig. En de Friese taal is wel eens wat, maar eerlijk, aan een liedgebied. En dat is wel eens wat demotiverend, omdat hoeveel Friese binnen? Ik leeuw 600.000. Nou, hoeveel zo'n der van hip-hop houden? 400.000? 490.000? Ik hoop het voor mij. We hebben dus net meertalig. Dus ik mag je Friestalig noemen, maar ik vertaal het ook voor het Nederlands of het Engels. Nou, dat doe ik wel eens. En ik krijg dan heel vaak de reacties, zelfs van Hollanders. Dat klinkt wel oké, hoor, maar toch vond ik dat Fries beter. In een warm meidje beplan en geen gevulde koeken. Zei ze toch? Ja. Maakt die bot druk om de wereld momenteel? Nee, net echt. Je kent er niet een verhoren, maar ik vind hem wel. Ik ben wel wat zenuwachtig van Europa, die het in mijn eigen heel weinig. Ja, nou zit ik misschien wel wat politieke dingen, maar ja, dat maakt het natuurlijk. Ik ben Thomas Slechterik. De Slechterik zei het slechte dingen. Ja, ik vind eigenlijk. Trump is een kapitalist. Dat ben ik vanzelfsprekend net. Dat lijkt me logisch. Maar ik vind wel dat je in Nederland weinig eer is voor het feit dat Trump steeds zei: ik wil die oorlog stoppen. Want dat lijkt me sowieso een punt waarin we alle jaren neuzen dezelfde kant op gaan zoeken. Dus dat applaudisseer ik daar. En dat valt me van Europa wat aan, dat er weinig applaus voor is. En dat ze iedere keer maar wat ziekje en nestje ziekje en nou ook al die troepen erheen sturen willen. Dus Willem, ja, daar word ik wel wat zenuwachtig van, zeg ik je eerlijk. De grote boze wolf is vrij litten. Draaien liet ze lang meer van plan hem te shitten. Rieden door de stritten en ze rieden bruut. Bij haar snuit van een AK troot die op een ruut. Ja, hem nog net zo, maar wees maar wis dat er bij Beppe haar hoes ergens is. Draaien liet ze lang in de naaie golf. Mijn Kalasnikov op ziek naar de wolf.